heb je het rondje met het hondje nog niet gedaan dan? Jawel. Dat is hoe... Nee. Maar dat bewaakt me heel goed, Kijk. snap je? Mijn mensen is nogal voor van huis af. Ja. En dat werd daar verdomd goed. Dus als er hier iemand aan de veldje komt, dan gaat het tekeer, dat wil je niet weten. Kijk. Dus Dan doet zijn werk want ik goed. denk, als ik echt terug had gekomen, dan had je ook gevreten. Oh. Nou, maar dan sturen we meestal Rudy als eerste. Dus. Ziet geen mevrouw Flippy? Nou ja, ik ben de vrouw van Fliep. Van Fliep. Ja. Als we dan toch in Amerika zien, heeft het iets met de achternaam Philipsen te maken? Van Leipzig. Van Leipzig. We heten van Leipzig, maar mijn mens, dan noemden ze vroeger altijd Fliep. En toen kregen we twee kinderen. En die noemden ze ook altijd Fliep. Dus ja, als ze weer die camera zien, dan is het altijd van de Flippies. Hè? De Flippies. En toen was mijn mens 12,5 jaar op de zaak. Nee, dat was 12,5 jaar. Het was, nou, even nadenken. Ja, hoe je werkte. En toen heb ik dat bord laten maken. Ik denk, ja, dat is eigenlijk wel ruik. Dus dat heb geen lot te maken. Want ik doe al van, dat heeft er zelf lot te maken. Nee. En daar heeft de goedkeuring van de vrouw veel moeten volgen. Dat heb ik laten maken. Kijk. Dus zodoende eigenlijk. En het Fliepetje dan? Nou, dat Fliepetje, dat heeft te maken met onze zoon. Dan is in 2012 gestorven aan non-Hodgkin. Dan weer eigenlijk plotseling. Dan kreeg ik steeds meer last zeg maar, van de lucht, zeg maar, dat je geen lucht kreeg. Van de luchtwegen. Ja, en ja, was al verschillende keer bij een dokter geweest en iedere keer weer erop gegooid van astma, moesten we een pufferke pakken. En dan op een gegeven moment kwamen we thuis en toen had je geen stem meer. Ik zei, ja, maar nou ga ik geen meer. Ik vroeg, ga je eerst bij de dokter, want dit is niet meer normaal. Toen is je daarheen gegaan, toen wilde niet op, ja, die man moet naar het ziekenhuis, want ik denk dat ze denken dat ik longontsteking heb. Wat wel. Ga je mij? Ja, tuurlijk ga ik mij, jong. Dus zijn we naar het ziekenhuis gegaan en toen had ik al gauw genoeg in de gaten van, eerst van, dit is niet goed, het staat er hier een tumor. Zo goed als een sinaasappel en dan kreeg hij natuurlijk ook geen lucht. Toen had hij tot december had hij in Nijmegen in het ziekenhuis gelegen en chemotherapie en alles gekregen. En in eerste instantie zijn ze eigenlijk van het zou te genezen zien en ze een goede hoop. Maar toen was je eigenlijk klaar in september voor de stamceltransplantatie, zeg maar. En toen was je even thuis. Het was een beetje op te knappen, zeg maar. En zei hij, ja, die bel me naar Nijmegen, want dat is niet goed. Toen hebben we gebeld en ze hadden net van tevoren een hele scan gemaakt en toen zagen ze dat het terug was. Daarop had hij de ergste mogelijke kuur gekregen die iemand kan krijgen. En ja, daar hebben we zoveel, had hij gewoon ook heel veel pech tussen met gekregen en noem maar op. En toen, begin december kregen we het huur van de afstoting was begonnen. Hij was niet meer te redden. En toen is hij thuis gekomen. En dat zijn vriendin met de camera. Die heeft er echt voor gezorgd dan dat de wensambulance nog zou komen. En toen moet je naar de KWE, Steelse Gas. En daar is hij dan nog met zo'n elkaar heen gegaan. En toen is hij daar s'nachts overleden. Is hij nog 3, 4 dagen is hij nog thuis geweest. 23 jaar. Van 89 hoor ik. Zeg dat nog goed? Ik zie even verteld goed. 23 was je toch? Ja, en dan denk je, dat overkomt ook niet. Nee. Het kan iedereen overkomen. Ik hoor het steeds vaker hoor, ook jonge mensen. En ik weet dat ik in het ziekenhuis heb gevraagd van hoe kan dit toch, weet je wel. Ja, het is gewoon pech hebben. Je moet eigenlijk vaststellen dat op een gegeven moment gaat in jouw lichaam iets fout, zeg maar. En dan heb je pech. Het is gewoon pech hebben, zeggen ze dan, als hoe zo wat overkomt. Nou ja, daar kap ze dan weinig voor. Ja, dat ze tegen die zeggen van dit is pech hebben. Maar wat moeten ze dan? Ze weten het eigenlijk niet. Ik snap Kijk, wel, je wilt geen verklaring hebben.
Ja, maar ja, die kreeg ik gewoon niet. En het is erg zat. Het is ook al mijn grootste angst geweest om een kind te verliezen. En dat gebeurt ook. Dat heeft iedere elder, denk ik, of niet? De grootste angst Ja, om een dat kind is te zo. verliezen. En dan moet toch maar ik moet zeggen, we maken er met z'n drieën, mijn arme zoon en mijn meester het beste van. En ja, toen heb ik er wel, ja, zeg maar spierruim heb ik er door gekregen waarschijnlijk. Door, ja, het verdriet en alles, denk ik. En dan moet je dan ook maar met zien te dealen. En daar heb ik besloten van, ja, niet meer te druk maken, geniet maar van het leven. En ik moet wel zeggen, dat heb ik nou ook de laatste dukker tegen mensen gezegd, als je eenmaal de rust vindt om tussen te zien, zeg maar, en het leven te nemen zoals het is, en ook genieten van andere dingen, lezen, wandelen, noem maar op, wat je normaal hebt gesproken, is altijd zo van, kom, dit moet wel, het wel Je af. hebt de wandelschoen aan. Ja, maar ja, ik heb nou een dik knie, dus ik ga het verder even niet zo. Maar in ieder geval, ja, daar Stambos, daar ga ik best wel doorheen. Dus je moet er wel wat, je hebt geen keus. Maar je zit sterk met z'n drieën. Ja, ik vind het wel. We maken er toch het beste van. Dus, en ja. En hij wordt de oudste van de twee? Ja. Ja? Van Ja. Hij net een schildersbedrijf, zeg maar. Wie woont hij met de film? Bjorn. Bjorn. Dan hij was net een jaar zeg maar, bezig als schilder. Was hij begonnen, voor zichzelf. En toen kreeg je dit. En toen is hij eigenlijk gestorven. Dan had mijn andere zoon, die werkte eigenlijk in de wegenbouw. Daar zei hij tegen de, ja, hoe moet ik dat zeggen, de leermeester van Bjorn, zeg maar, die hem het eigen schilder had geleerd, zeg maar. Die kwam dan ook hier, omdat we ja, hebben goede contacten mee, hebben we nog steeds, dat vind ik ook wel allemaal heel fijn. En dan heb toen gevraagd aan hem van, god, kan ik ook niet mee helpen, wat wel soort, dus zo wat wel, oh goed, doen we het wel. Toen had hij hem eigenlijk het schilderen eigenlijk helemaal geleerd. En toen is hij na 2 jaar als met van zichzelf begonnen. Dus ja, tot Dus nu toe. er is toch, het schildersbedrijf van Lipzig is toch veel gezat, hè? Ja. God, dat is wel... Ja, dat vind ik ook heel mooi. En ook dat het, ja, dat met Joop ook niet zoveel ja, contact hebben. En ja, Mitchell is nou voor zichzelf begonnen. Mitchell. Ja, Mitchell wil op zich schilderwerken, ja. Dus, ja. Goh. Ja. En wie oud is Mitchell nou? Mitchell is nou 30. 30. Ja. En ook een fliep. Een fliepie. En een Flippy. En een fliepie. Den oudste zoon, dat noemen ze Flip senior. En ja, nou, dat is Flip junior hoor. Fliep junior. Ja. En de fliep was tegen mij getrouwd is. Wie noemen ze die dan? Ook Flip, dat is ook Flip. Dat is Flip. Oké, fliep senior en fliep junior. Ja. De Flippies, daarom zeg ik ook van, misschien de Flippies. Alleen ik schiet er Amerikaanse niet. storywal. Alsjeblieft, hé. Nou, dat hoop ik toch niet. Nou, qua namen dan, hè, Dat mag qua je namen. dadelijk ook met die bananen van de deur. Nee, dat gaan we niet doen. Nee. Is het een wordende visser, Ja. Bjorn? Ja. Ja? Vissen was echt zijn lust en zijn leven. Dat was echt... Je hebt ook heel veel foto's met allemaal, ja, waar je op staat met een grote vis en noem maar op. Dus... Had je ook een ik zal lievelingsstekkie? hem even laten zien, wacht even. Dat is een foto van hem? Ja, wacht even. Oké. Ja. Nee, doe blokkeer eerst de deur. Dat is allemaal goed. Ligt een uitleggingsprobleem, hè? Heb je gezien, Rudy? Ja. Ik zie nog een heel apart... Kijk, dat is hij. Dit is onze Bjorn. En dit, hier staat hij met een grote vis erop. En hij had allemaal kapers. Dat was zijn ding. En toen hij gestorven is, dan hebben we ook die Sinkamrui, zeg maar. Ja? Die hebben bij de Kastielse Bus in Horst, hebben ze een grote vis, een grote kaap uit Frankrijk laten komen. En dan hebben we gezamenlijk bij de Kastielse Bus ja, in het water gelaten. En die heette dus aquafliep. De vis, dat was aquafliep. En dan is vorig jaar dan gesneuveld. Nadat ze hem gevangen hebben? Of? Nou, dan had echt jaren daar in de KW zeg maar gezwommen, maar dat is ook druk gevangen. Maar ja, dan op een gegeven moment, een van zijn kamerui,
Dat was aan het vissen en dan ziet hem op een stuk afstand en je wist gelijk dat het verliep en dat Dat liep. liep. Dus dan hebben we hem nog uitgehaald en hebben we het ook wel begraven bij de KB. De KB, de KB. Maar hoe Bjorn toch zo geer nog een keer naartoe, omdat het zijn favoriete vis is? Ja, dat nou wist is hij het heel veel. nou Ja, dat wist hij dan heel veel. Dus, God je er nog wel eens naartoe? ja, af en toe dan wandelen we er nog wel eens, maar ja, ja, hoe moet ik zeggen. Hij ging ook naar Frankrijk vissen bijvoorbeeld. Hij wist eigenlijk overal, ook hier bij de put vissen hij ook wel. Dus. Daarom staat er put op dit grote, We hebben toen grote hij foto. gestorven is, zeg maar, hebben we een collecte gooien. En de helft was voor de KB en de helft was voor de put. Dus hebben die een bedrag ervan gekregen. Dus ja, zo is het. Goh. En wie het zich? Anneke. Anneke. Nou, heel leef wel voort. Ja, en ik hoop dat we hem ook wel straks nog een keer zien. Nou, daar gaan we toch vanuit. Ja, wie weet het. Niemand weet het, hoor. Zou je mooi zien. Ja, dat hopen we toch allemaal, of niet? Ik zeg niet dat ik zo gelukkig zie, maar ja, je moet toch ergens aan optrekken, of niet? Ja. En ik moet ook wel zeggen, we hebben ook in het begin, toen hij gestorven is, heb ik ook aan hem gevraagd van, als je dat niet meer ziet, doe me dan maar wat flauw, zakken we wel het beste met de bal. Nou, en dat heeft 3 maanden heeft hij dat duchtig gedaan, ja. Gewoon televisie en ik uitzetten. Alleen als ik er was, hoor. Maar was Martin of Mitchell erbij, dan gebeurde er niks. Ja, zo ja, ik kan ze nou niet opnoemen. Ook zijn dingen die dat je dacht van, ja, dit kan eigenlijk niet, het wel, dus bizar verweerd. En toen word je jou krank. Nee, toen was je doe het. Voordat Dat is toch doogs van dat dan toch nog... Ja. En dan word ik alleen. Ja, zat ik bijvoorbeeld hier in de kamer televisie te kijken. En Mitchell en Martin waren bijvoorbeeld in de keuken. En dan ging de televisie uit of ging harder of zoiets. Ja, allemaal gewoon heel rare dingen. Alsof je nog niet aan het Maar dat wordt. huurde heel druk van mensen die iemand verliezen, dat ze er nog zijn. Heb je dat nooit gehuurd? Jawel. Ja, ik heb het ook wel. Ik heb het nou zelf metgemaakt, dus ja.